creo que sí. Ja, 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 ja.
bedankt in ieder geval. Oké. Okay. Gefeliciteerd. Een kleinigheidje aan de RK. Heel goed. Ja, dat is het nog steeds, hè. Ik heb het boek gelezen. Wat is Never the Spare voor jou? Een stuk van mijn leven. Ik heb daar vanaf 52 tot ver in de 70 jaar lid geweest. Regelmatig clubkampioen. Heb ik hier nog het bewijs van bij me. Die medaille die je net gezien hebt. Mijn grootste overwinning was uiteraard toen op Frans Willems. Wat is er op die medaille te zien? Het embleem van Never Despair. Destijds ontworpen door de broer van onze erevoorzitter Gerard Geertsen. Harry Geertsen. Die heeft het ontworpen. Harry heeft het ontworpen. En ja, het embleem. Die doet denken nog steeds aan en herinnert aan de kruiskerk waar we vandaan komen. En dat staat dus op het embleem van Never Despair. Dat is de achtergrond van het embleem. De bedjes. En de bedjes uiteraard, want de tafeltennis werd daar gesymboliseerd door die twee bedjes. En het zwaard was het zwaard van de Katrien. Even weg geweest, maar toch met hart en pijn? Ik ben nooit weg geweest, een jaar. Harry Zwanenberg is langer weg geweest. Nee, ik dacht dat ik maar 2 maanden weg ben geweest. Nou, ik ben teruggekomen samen met de gebroeders Willems. Ik ben een jaar weg geweest. In 1959 ben ik bij Excelsior geweest. Dat had destijds de oorzaak de teamsamenstelling die volgens de fluit klopte. En mijn idee. En dat probleem is er dit jaar nog. Nee, elk jaar eigenlijk weer. Ja, wat dat betreft is er niet veel veranderd. Ik ben in de jaren 70 nog een keer teruggekomen als vicevoorzitter. Ik woonde toen al lang in Eindhoven of in Nuenen. En ja, de vereniging had mij toen nodig. En ja, een van de dingen waar ik toen zeer bij betrokken ben geweest is onder andere de oprichting van dit tafeltenniscentrum. Daar heb ik samen met Frans, Herman Wenting en Jan de Bever en Peter Schraven ook, hebben toen heel veel hierover gedaan. Hans van den Brugge bleef op de achtergrond. En ja, wij zijn toen toch, denk ik, hebben toen een verstandige beslissing genomen om niet mee te gaan naar de Maaspoort, maar hier een eigen home op te richten. Het is geen clubje meer, maar het is een bedrijf, hè? Dat dacht ik wel. En Ferry, zullen we een glaasje bier gaan drinken? Dat lijkt me een uitstekend idee. Bedankt. Het beste idee, Harry. Ja, het is een jaar. Het is een hele jaar. Zo, dat is het.